Mensen, wat een simmerwaai hoort. Wat weer een tiegenwarme dag. En we hebben al een unieke periode met simmerwaar en vakantiewaar in onze provincie. Vanaf begin juli tot en met nu. En dan hebben we het meestal iets zo temperaturen om het bij de 24 graden of hoger. Ik joe het wij boppen de 24 graden uit. Maar de komende dagen worden minder warm, hoewel het wel vakantie en simmerwaar blijft, denk ik. Wel, joen en vannacht. Ja, de lucht begint, we houden opkledings en kans op een ruim of tongenbui. En de temperaturen vannacht zijn 16 of 17 graden. En als ik het op tongenbuien heb ik het misschien ik wil oer de kans op hagel. Maar ja, net oeral even volle activiteit. Dan terug naar de wind. Die zie ik het zuidwesten op. Zo matig of vrij krachtig worden. In het kustgebied krachtig en dus een waarschuwing voor de watersport. Dan op naar morgen. Morgen is een dag mei. Nog altijd in de zinnen erbij. Droeg waar, morgen is een dag mei. En nog altijd een simmertemperatuur 22 tot 24 graden. En de wind komt morgen uit het noordwesten. Zwak of matig, krijgt 2 on 3. En die krijgt 2 on 3 is misschien krek genoeg voor de scootjes en de snitschikken. Terug naar het fruitjog. Op waasje. Een paar buien, maar voor hetzelfde geld blijft het zelfs bij ons droeg. Dat kan nog altijd een paar buien, temperatuur 21 graden. Wind uit het noordoosten, matig en vrij krachtig. Tongen, een buiken, 21 graden. Wind uit het noordwesten, matig en vrij krachtig. En vrijt, 21 graden. Wind uit het zuidwesten, matig en vrij krachtig. En dan ik kans op een buiken. Maar meer is het net. Dus de simmer blijft nog wel even, want 21 graden is een warme dag. Wel, we moeten morgen maar weer even in het simmerwaarsje.